sommer daar, ons begin waar jy nou is. Storm is. About to catch a flight to Munster. Hoe voel het? Als ik gedink het 'n jaar terug, waar ik was en waar ik nou is, mis of step up. En ja, excited om bietjie mijn eerste vluggie. Is het? Ja, aan die andere kant van die wereld. Jo, Excited om daar te wees, excited om te kan wijzen voor die wereld wat ik kan brengen. Hoe is dit in die squad? Hoe is die piece of belonging? Was jy accept geweest early on? Veel tydperk sover? Die mannen heeft voor mij verwelkom dadelijk. Ik denk, je kan zien hoe kom die mannen leren waar hulle lê. Eerst op die lok. En die kameraadskap wat daar is, die broederbond wat hulle aan mekaar het. Ik denk dat spreek boekdelen. Nou die mannen lê eerst op die lokkie. Ons lê eerst op die lok, Yes, okay? to rectify ons eerste. Ja. Hij dacht weer Adidas zakje van jou Oeh, krijgen. Adidas ook nog, hè? Hey, als uitgepakt op je bed, wat het gebeurt? Vertel me. Ja, dat is maar zijn traditie bij ons dan, hè? Ja, zakje gekregen, lekker gewoon neergezet, op je kooikie, uitgepakt, videokooltje geslat. Tello Maas, mijn beste vriend, Yes. gekool, zeg voor me, yes meneer. Het is binnen. So, Het is binnen. Die kit, mannen, ja. al wat ik Beauty. wil zeggen is, Beautiful. show. Die blessings is in. Ek Geniet het sê as 'n kiet over is, bring vir my asseblief.